Ik en mijn klasgenoot zijn van elektrische installatietechnieken en we hebben meegewerkt aan het belevingspad. Ik ben Arne en Sam en Ruben zitten samen in elektrotechnieken. Ik ben Jarne, ik ben van 3 elektriciteit en ik heb de speakers de behuizing gemaakt. Deze behuizing heb ik gemaakt, de knoppenbehuizingen en een beetje van alles nog een beetje geholpen me aansluiten. Hoe zijn jullie op het idee gekomen om een belevingspad eigenlijk te ontwerpen? Hoe is het ontstaan? We wouden vooral eigenlijk gaan kijken naar de verschillende redenen hoe we zoveel mogelijk de mensen door zintuigen te kunnen gebruiken. Waaronder zeggen we vooral bij de geluidspaal natuurlijk de ORA gebruikt, voor het geluid natuurlijk. We hebben ook duidelijk gekeken naar natuurlijk, wat hun in stelling zijn, de drukknoppen. We hebben vooral het sensor gebruikt voor de lamp aan te zetten, waardoor het gewoon heel simpel is om langs te wandelen en de lamp gaat natuurlijk al aan. Dat er geen speciale apparatuur nodig ging zijn of een bepaalde kracht toegezet ging moeten worden. Het traject afleggen met de leerlingen, dat heeft u ook verrast. Het heeft mij verrast. Het heeft mij verrast in de zin dat het niveau, ik was er echt van verschrokken, dat het niveau eigenlijk wat hoog is bij de mannen. Zeker binnen het buzenonderwijs moet ik zeggen dat hun technische kennis eigenlijk echt wel mij heeft verbaasd. Zeker bijvoorbeeld de uitwerking van de technische tekeningen bijvoorbeeld. Dat is wel eentje waarvan ik zeg van amai, die mannen hebben toch wel kennis in huis. En moeten zeker een NION doen voor het gewoon secundair onderwijs. En dat vond ik mooi om te zien. Dag Tom, je zit leerkracht bij Sint-Elisabeth. Je zit ook bedrijfsleider bij Makerman. En je hebt ook heel veel Limburg Stemt Af projecten ondersteund. Wat hield die ondersteuning precies in? We hebben eigenlijk op 2 manieren ondersteund. Enerzijds hebben we verschillende workshops, bijscholingen gegeven aan leerkrachten om te leren werken met Arduino en microcontroller die bij heel veel projecten voorkomt. Dus eigenlijk de leerkracht een beetje de basis meegegeven om daarmee te leren werken. En anderzijds hebben we ook bij verschillende projecten ondersteuning geboden als ze tijdens het traject ergens vast kwamen te zitten. Je hebt met 3 verschillende klassen aan dit project samengewerkt. Wat was het moeilijkste in die samenwerking? Ik denk dat voor mij het moeilijkste was om vooral te kijken van waar zitten we nu eigenlijk in het project. Er zijn verschillende, eerst is de eerste klas bezig met dit en dan met dat. En af en toe had je daar zelf geen visie over. En ik denk dat dat het lastigste was om zelf in te houden. Wat moet je nog allemaal doen eer dat het eindproduct gefinaliseerd is? Het geheel in de paal steken, dan nog kijken hoe dat wordt gedaan met de lichttunnel. De coördinatie met Sint-Oda is over het algemeen goed, dus daar zit het probleem niet. Het is gewoon, dit jaar gaan we de lichttunnel nog niet afkrijgen, dus hoe zal dat volgend jaar gaan, dat wordt nog even zien. Wanneer dat we projecten zoals deze geluidspaal eigenlijk zouden moeten aankopen, die gaat sowieso veel te duur zijn om aan te kopen, dus dat krijgen we er niet door. Dus eigenlijk met de hulp van de school kunnen we het toch waarmaken om dit project te verwezenlijken. Het is ook interessant omdat we zijn eigenlijk buren van elkaar. In het verleden werkten we eigenlijk nog niet samen en het zou eigenlijk mooi zijn als er meer samenwerking zou zijn. Ik ben er zeker van overtuigd dat onze bewoners hier nog veel jaren eigenlijk wel veel plezier van gaan hebben. En het voor de leerlingen op de school zelf ook wel een leuk en haalbaar project is om uit te werken.